Welkom. Dankjewel. Dankjewel. Mooie setting dit, toch? Ja. Zo'n, nou ja, puur industriële omgeving. Is dat iets wat jullie inspireert? Zeker. History. Ja. History? Ja, we hebben onze eerste voorstelling samen, die hebben we hier achter in de Keihallen in première gehad op Festival Cement. Ja. Zijn dat dan warme herinneringen? Ja, niet letterlijk, want het was wel koud. We hadden geen kledingen aan en het was maart, dus het was best wel koud. Maar voor de rest wel zeker een heel fijn moment. Ja. Wat kenmerkend is, denk ik, voor jullie voorstellingen, performances, is dat je dat het gebaseerd is op één, nou ja, beeld of handeling. Hè? Dat je al het andere laat je weg. Het is heel essentieel. Hoe kom je tot de kern? Hoe kom je tot dat beeld? Dat je zeker weet, ja, maar dit is het goede. Dat verschilt sowieso per voorstelling. Ja. Maar als ik denk aan een van de meest duidelijke beelden, een Incomplete Life. Dus met de zoutloper. Ja. Dan is dat, denk ik, veel gesprekken over waar gaat het eigenlijk over, waar willen we het over hebben, wat is belangrijk. Het gesprek ging dan veel over de dood, het sterven, onze verhouding daartoe, het ongemak. Was op het moment dat we bezig waren, was er heel erg discussie gaande in het nieuws rondom het voltooid leven. Veel onderzoek richting andere culturen, hoe die daarmee omgaan. En dan zijn we gaan werken eigenlijk in de ruimte. En op een gegeven moment kwam Francesca met een beeld waarin ze... had een plastic zak om haar hoofd gedaan en had een zakje met zout en die gooide die daar overheen. Want we hadden gezegd, we moeten wat maken, we moeten uit. Het is een soort van impasse waar we in zitten. En eigenlijk, ik zag dat beeld en ik had zoiets van, er is iets. Wat als we dat groter maken? Dus toen begonnen we te praten, kijk, groter, hoe dan, kan dat, hoe moet dat er dan uitzien? Moet dat dan misschien een zandloper zijn, een grote? En dan begin je zo te praten over dat idee. En dan denk ik dat we best wel wat dagen bezig zijn geweest. Want gewoon dat idee is dat van door ons hoofd te laten gaan. En ons voorstellen heel hard. Het is echt een soort van exercitie in voorstellen. Wat gaat er dan komen en wat zou er kunnen gebeuren? Hoe zou dat eruit zien en wat zou dat met me doen als ik dat zie? Heb ik het gevoel als ik daaraan denk dat dat soort van me gaat raken? Ja, in die zin, het is ook... Je hebt nooit een garantie dat het gaat werken, want je bent ook heel veel gewoon van tevoren aan het inbeelden hoe het gaat zijn. En dan ga je materiaal bestellen. Natuurlijk praat je samen met de decorbouwer of de vormgever, de technicus, over de details. En dan zijn er tekeningen en zo. Maar nou ja, tegelijkertijd op een gegeven moment komt de constructie aan, want we werken vaak met een constructie of een materiaal. En dan is je budget bijna op. Dus het is ook niet dat we dan ons kunnen permitteren om opnieuw te beginnen. Maar dan, het is toch proberen erop te vertrouwen dat het min of meer gaat zijn zoals je het had bedacht. En dan, ik denk dat we daarin, ja, misschien zelfs als kunstenaar, dat we niet grote fan zijn van heel veel van dezelfde onderwerp vanuit heel veel verschillende kanten belichten, maar dat we proberen zoveel mogelijk te distilleren en te komen tot hetgene waarvan we denken, oké, hier zit wat we denken de essentie te zijn van wat we willen vertellen en dat genoeg mag zijn. Want het is wel heel gelaagd, hè? Dat ene wat je overhoudt is wel zeer rijk aan associaties en betekenis, denk ik. Ja, dat hopen we. Ja, precies. Maar je creëert ook voor jezelf, denk ik, zeer intense ervaringen. Ervan, ja. Als je het doet. Ja. Toch? Ik denk dat het om te doen is voor jullie ongelooflijk intens. Ja, dat wel. Nee, ja, in die zin, ik kan ook wat je zegt van... het is ook steeds opnieuw, zeker een Incomplete Life, die zo, waarin je dan alleen op het toneel... toneel staat, dat het ook echt heel erg
ja, mentaal proces is om ook gewoon proberen afscheid te nemen ten opzichte van de ruimte, de mensen die in dat moment er zijn ten opzichte van jezelf. Of, en het is ook fysiek uitdagend. Ja. Maar ik denk ook wel dat in de... Het zijn heel simpele beelden. Simpel, misschien zeg eenvoudig. Omdat we natuurlijk wel pogen die gelaagdheid daarin te brengen. Maar ik denk dat we ook heel erg op zoek zijn daarbinnen weer naar hoe kunnen die visueel heel sterk zijn, maar ook in de ervaring voor het publiek, voor de kijker, voor de toeschouwer. En ik denk dat we daarin allebei wel ook kinderen zijn op een bepaalde manier misschien van de performance art. En dat we ook wel op zoek zijn naar hoe kunnen we op een bepaalde mate de echtheid benaderen. Ik denk dat we allebei niet van het toneel houden, van het doen alsof. En dat we daarin ook wel op zoek zijn gegaan naar hoe kunnen wij ons ook overleveren aan het idee wat we creëren. Ondergeschikt worden als personen aan de boodschap of aan wat we willen maken. En daarin ook eigenlijk op zoek gaan naar waar is dat moment, dat fysieke moment ook, of het mentale moment waarop we de toeschouwer op een soort waarachtige manier kunnen raken door een soort echtheidsgehalte, of door vragen die daardoor op kunnen komen. Bij bijvoorbeeld een Incomplete Life zijn we een aantal keer gered uit het zout, omdat heel erg die vraag opkomt van, kan dit? Is het mogelijk om daar onderuit te komen? Wat voor onze verrassing was, dat het gebeurde. Toeschouwers grepen in. Ja. Wat voor onze verrassing was, maar wat wel het werk nog echt een heel extra dimensie geeft. En wat niet gebeurt op het moment dat het heel duidelijk is dat je doet alsof of zo. Dus er zit ook die, denk ik ook een bepaalde mate van spiegeling die je hebt als kijker, die we opzoeken. Die ook soort van, ja, de hardheid van waar we het over hebben ook duidelijk maakt of zo. We kunnen niet, of ja, tuurlijk doen we alsof, want we gaan niet dood. Maar waar is die grens om wel een soort van duidelijk te maken van, it's going down, weet je wel. Er is echt iets aan de hand hier. Mm. Ja. Het heeft ook daardoor, denk ik, het karakter van een rite, van een ritueel. Mm. In de zin van duur, en je gaat ergens doorheen. Is dat zoals je het theater ziet, hè? Als ritueel? Ja, ik denk wel in de zin van dat we een ruimte proberen te creëren waarin we gezamenlijk iets ondergaan en dan inderdaad op een waarachtige manier en ik denk onbewust ook op een spirituele manier, maar dat, ja, dat niet heel expliciet. Wat bedoel je daarmee? Op een spirituele manier. Ja, voor mij heeft het heel erg te maken met een gevoel van verbondenheid en ook van, ja, hoe je jezelf plaatst binnen een groter geheel of binnen het universum. Dus wat hebben we in gemeen als mens? En dus dat we proberen op die manier een toeschouwer aan te spreken in hun privéruimte op universele thema's. En dat heeft iets heel spiritueels. Niet zozeer in termen van een specifieke religie, maar gewoon als, ja, basis. Ja. Jullie hebben nu besloten om je eigen weg te volgen. Hoe zien die wegen eruit voor de komende tijd? Wat ga je meer doen dan je tot nog toe gedaan? Maar eigenlijk ook tijdens periode waarin we meer intensief met elkaar samenwerkten, dat we ook eigen projecten hadden. En dus daarin bleven we ook elkaar wel ondersteunen, maar meer van buiten. En dat is denk ik, dat is denk ik wel zo gebleven. Wat mij betreft
of in mijn lijn is het niet zo heel veel veranderd, behalve dat ik misschien nu wat vaker aan de kant zit en niet meespeel. Ik heb niet meer, ja, eigenlijk na ons heb ik niet meer een samenwerking gehad waarin die zo intensief was, waarin ik ook zelf samen, ja, meemaakte en meespeelde met z'n tweeën. Dus soms als ik dan in mijn eigen voorstelling speel, is dan per ongeluk, of was niet de bedoeling vanaf het begin, maar dan op een gegeven moment ga ik er toch in. Maar dan ben ik meer als regisseur aan het werk op dit moment. Maar wel altijd echt op een gezamenlijke wijze met een groep mensen. Dus wat dat betreft voelt niet, of je maakt nooit alleen, no? Want dus voelt ook niet alsof ik nu alleen aan het maken ben of zo. Voor mij is er heel erg de lijn geweest van het fysieke naar eigenlijk steeds verder dat beeldende uitpuren. Een aantal jaar geleden heb ik een kort werk gemaakt van 12 minuten wat alleen een lamp is. Je gaat in je eentje een ruimte binnen waar een lamp staat die een soort dans doet. Ik ben nu bezig met een project waarin ik eigenlijk je hele omgeving in de vorm van kleine deeltjes laat rondwervelen als een soort sneeuwstorm waar je doorheen wandelt, dus wat ook echt tegen je aankomt. Dus ik ben eigenlijk meer richting het vormgeven van ruimte aan het gaan binnen dat kunstenaarschap. Maar ik ben ook een soort van nu, zeker met de corona stilte, heeft ook best wel een soort van even een stapje teruggezet, ik hoefde even niks te doen. Dat werk kwam om hol te staan en ik ben me heel erg ook afgevraagd, oké, wat zijn de dingen die er misschien nog meer zijn. Dus ik ga nu echt, er is een pad wat ik hiernaast wil gaan doen, wat echt een hele andere richting op is. Het is de houten meubileringscollege, dat ik parttime ga doen. Dus dan ga ik tafels maken of timmerman of gewoon echt zo. Even heel praktisch, echt met de handen aan het werk, het tactiele en daar ook weer het creatieve proces in verwerken. Maar buiten theater? Dat is buiten theater, zie ik dat. Nu, misschien vindt dat ook wel weer zijn weg. Ik bedoel, dingen zijn ook altijd op een bepaalde manier met elkaar verbonden. Mm-hmm. Maar ik wil het een beetje zo twee sporen gaan doen. Dus enerzijds wil ik zeker ook doorgaan met nu dat werk White Noise. En dan zie ik wel ook wat er dan weer komt en waar mogelijkheden zijn. Ik zou het ook heel interessant vinden om misschien mensen meer te gaan ondersteunen vanuit dat beelddenken. Ja, en dan die lijn en ik wil meer de berg in. Ja, dus berggids. De natuur, hè? Toch de natuur, ja. Ja, zeker. En daarom staat deze ruimte natuurlijk ook wel symbool voor de andere uiterste, toch? Ja. Ik vroeg me wel af, houden jullie van de tijd waarin we leven? Tot slot dit. Ja. Zoek je eigenlijk toch? Nee. Ja, ik heb geen andere tijden meegemaakt natuurlijk. Je kan er wel naar verlangen. Maar je hebt een soort romantische beeld van hoe het moet zijn geweest. Of ook zelfs 30 jaar geleden, toen was ik nul. Maar nee, maar dat je ook veel meer. Inderdaad, ik ben ook in een klein dorp opgegroeid en veel meer buiten, veel meer spelen en veel minder met mobiel. Ik ben ook echt debiel met technologie en dus in die zin, ik heb wel zeker een verlangen naar een tijd waarin dit allemaal veel minder aanwezig was. En dus ook op een romantisch idee daarvan, dus je weet nooit hoe het was, maar tegelijkertijd zeker heel erg zoekend binnen deze tijd hoe je moet op een of andere manier, als je onderdeel wil blijven van het systeem of blijven functioneren ook binnen een stad, je moet je daar naartoe verhouden en dan probeer je heel lang geen smartphone te hebben en uiteindelijk betrap je toch wel in dat je het wel gaat doen. Maar hoe ga je daarmee om? En ook met de snelheid en met de... En hoe bewaar je je menselijkheid? Toch? Ja, en toch hoe zorg je ervoor dat je niet te ernstig verslaafd wordt?
Want dat word je dan heel snel. Ook als we het hebben over stilte, dat ja, jouw niks momenten worden zo snel gevuld en je pakt zo snel je mobiel weer op en je gaat niks doen. En dus, maar ja, niks doen. Dus, Ik sluit me wel heel erg daarbij aan, bij alles wat Francesca nu gezegd heeft. Maar op het grotere plaatje heb ik, geloof ik wel, dat voor de meeste mensen alles steeds beter is geworden. Ik geloof heel erg in het goede beeld van de wereld, dat er minder oorlog is, dat er minder armoede is, dat er minder... Het is nog steeds verschrikkelijk en dat is ook wat we dagelijks zien. En het is zo goed dat we daarvoor blijven vechten om het nog minder te maken, maar ik denk wel dat het goed gaat. Dus in die zin ben ik wel blij met de tijd waarin we leven. En ben ik wel hoopvol. Maar dat zeg je wel heel voorzichtig. Ja. Ik wou ook al bijna weer zeggen, nou ja. Hoopvol waarvoor, nou ja. Maar ja, ja. Ik geloof wel dat we het goed bedoelen en het goed zullen doen uiteindelijk. Dat we ervoor zullen vechten. En waar het niet dat we moeten heel goed gaan kijken hoe we dat dan willen doen. Want ik denk dat het wel goed is om iets meer stilte daarin te kunnen gaan waarborgen. Ja. Het is ook altijd een verschil tussen ons geweest. Ik ben fundamenteel pessimistisch. Fundamenteel optimistisch. Ja, klopt. Ja. Het is een mooie combine. Ja, klopt. Gaan jullie goed? Dankjewel. Jij ook. Dankjewel. Fundamenteel pessimistisch. Ja, maar ja. Mooi afsluiting. Radicaal hoopvol. Ja.